Diep in de nacht is een kindje geboren. Niks om het lijf of hooguit in een doek. Hij lag in een kribke, het had flink gevroren. Een haffeltje strooi lag verdwald in de hoek. Maria en Jozef rondom in de schapen, ze wiegden de kleine wij hers en wij geens. De os was zo rustig dat het kindje kon slapen en wermde de stal voor die goddelijke mens. Toen kwamen de herders, ik denk ongeschoren. Er zong een engel, dus ze gingen te veld. Ze zongen goed mee, al die schorre tenoren, en hadden de schapen toevallig geteld. Drie Osterse wijzen in schone gewaden, ze zagen een sterre die wees naar de stal. Het was hunne koning die zij daar aanbaden. En ook de verlosser, daar wisten ze al. Ze offerden mirre om hem te bekoren. En wierook en goud verpakt in een doek. Wij zongen ze schoon, al die engelenkoren. En het kindje was blij met de eerste bezoek.